Allee, Bert zal hem niet zitten. Ik heb zijn geit nog gehoord. Hè. Ik heb de laatste pap voor onze vader gemaakt. Help hem eens even. Mm-hmm. Waar is de Sek, Henne? Ik heb al een tijd niks meer van hem gehoord. Ik heb de Sek weer op laten grazen. Hij was zo genoeg gedurig. Je zou het in de Sek toch niet verkocht hebben aan die zatlap in Bels? Nint. Ik zweer het. Lieg niet. Er woonde ooit een boer, ergens tussen hier en Budel, in een achterbakse, in een leugenaar. Achter die boer zijn land lag het land van een kapel. Toen die kapelaan zijn grond niet wou verkopen, dacht hij de boer, ik zal zijn palen eens verzetten. Dit land was altijd van min. Ik mag even branden als het anders is. En die dag brandden ze stal af. Met hem erbij. Want lastige manneke, met die leugens van de boer, had het een duvel uit zijn tent gelokt. Zijn omtrek had al lang geen kwaad meer gezien. Maar die nacht kwam terug. Oppassen, jongen, met uw duvel te trekken van hoe. Jee, God, ik heb spijt over mijn zonde dat ik uw straf heb verdiend, maar vooral omdat ik u beledigd heb. Ik vervoer al mijn zonde en beloof met de hulp van uw genade dat mijn leven zal bijdragen en nooit mijn zonde zal doen. Hier is mijn zonde genadig.
jongen, werk toch met een honger. Ik gooi het nacht.